Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er een agente voor de rechter moest verschijnen. Het gaat om een 49-jarige vrouwelijke agente. En die moest voor de rechter op beschuldiging van diefstal van elektriciteit en water, fraude met meer dan 120 facturen, bedreiging en vervalsing van douanedocumenten. Een hele waslijst. De vrouw zelf beriep zich op haar zwijgrecht. De zaak kon nog niet inhoudelijk behandeld worden en is uitgesteld tot naar verwachting april 2025. Maar het feit dat een agente zich volgens het Openbaar Ministerie schuldig heeft gemaakt aan het stelen van water en stroom voor allebei de jaren 2021 en 2022. Dat ze de medewerkers van het bedrijf zou hebben bedreigd. Dat ze valse douaneaangiftes zou hebben gedaan voor producten die ze besteld uit het buitenland. Al die zaken bij elkaar maken het wel heel erg treurig. Maar tot nu toe is er dus weinig over te zeggen. Pas volgend jaar wordt de zaak inhoudelijk behandeld. En de vrouw zelf wilde geen verklaring afgeven. Volgens Silveran mag nooit misbruik worden toegestaan, dat zegt advocaat Elden Peppi Silveran. Hij is de advocaat van Miguelangelo Lo Martinez, de parlementariër die vastzit op verdenking van witwassen van geld en drugshandel. Maar volgens Silveran is tot nu toe, sinds de aanhouding begin deze maand, er al heel veel misgegaan. Hij heeft een persbericht geschreven waarin hij stelt dat de fundamentele mensenrechten van Lo Martinez niet worden eerbiedigd. Hij zat 10 dagen vast bij de politiecellen op Barber, waarbij hij 24 uur per dag in de gaten werd gehouden met camera's. Dat betekent dat hij niet in zijn privéomstandigheden naar de wc kon, om maar wat te noemen. Hij heeft de rechter ervan op de hoogte gesteld, die heeft er niks aan gedaan. Het Openbaar Ministerie heeft Lo Martinez in beperking gezet en allemaal persberichten naar buiten gebracht, terwijl zelf Silveran en Martinez niks mochten zeggen. Allemaal zaken die er volgens Silveran toe leiden dat er geen sprake is van een goede behandeling van de verdachte, zoals je mag verwachten in het Koninkrijk. Hij legt onder meer ook de vergelijking dat een Nederlands Tweede Kamerlid dat zou worden opgepakt niet onder dergelijke manieren, onder dergelijke omstandigheden zou worden vastgezet, aldus Silveran. Veel kogels op huis afgevuurd. Dat is gisteren gebeurd in Serupapaya. Tenminste, de politie heeft het gisterochtend onderzocht. Dat onbekenden, 3 mannen in een witte auto, meerdere keren op een huis in Serupapaya hebben geschoten. Er zijn 10 kogelhulzen gevonden. En er is gelukkig niemand gewond geraakt. En de zaak is verder in onderzoek. Dan vond er gisteren een flinke botsing plaats tussen een auto van de politie en een jongeman die reed in de auto van zijn moeder. Ter hoogte van Marcena gaf de politie aan dat hij moest stoppen voor controle, omdat de jongeman zich verdacht gedroeg. Dat deed hij niet. Hij reed er vandoor en uiteindelijk heeft de politie hem niet ver van het gebouw van Extra, bij het gebouw van de Aqualectra Mundo Novo, tot stilstand weten te dwingen door auto op de weg te plaatsen en de jongeman is daar keihard tegen aangereden. Veel schade dus en de zaak wordt verder onderzocht. Dan meldt de Extra vandaag dat de chauffeur is veroordeeld tot 240 uur taakstraf. Het gaat om een 31-jarige vrouw die op 15 maart 2023 een auto-ongeluk veroorzaakte. En daarbij is een van de passagiers om het leven gekomen. Behalve de 240 uur taakstraf heeft de vrouw mag ze ook 30 maanden lang geen auto rijden, waarvan 10 maanden voorwaardelijk. De vrouw had in ieder geval meer dan 4 glazen wijn gedronken, zo heeft ze zelf toegegeven. Het ongeluk ontstond toen ze verblind werd door een flits. De vrouw, dat gebeurde iets na middernacht. Problemen met vuurwerk? Ja, het einde van het jaar komt eraan en niet al het vuurwerk is op het eiland zoals het is besteld. Dat blijkt uit een onderzoek van Extra, want die hebben een onderzoek gedaan onder de verschillende vuurwerkverkopers. Er zijn allemaal containers besteld. Die zijn in december besteld, maar er zijn maar een deel daadwerkelijk naar Curaçao gekomen. Volgens de vuurwerkverkopers zou het waarschijnlijk te laat zijn als al het vuurwerk nu daadwerkelijk komt. Er zijn 21 containers besteld, maar er komen er maar 6 op het eiland. De vuurwerkverkopers hebben nu de krachten gebundeld om een oplossing te vinden. Enkele van hen zijn naar de Verenigde Staten gegaan om daar alternatieven te zoeken. Uiteindelijk is het gelukt om 5 containers met vuurwerk te kopen die wel op tijd op Curaçao aankomen. Dus niet
de gewenste 21 containers, de helft wellicht, maar er komt wel weer vuurwerk op het eiland. En dan vond er een botsing plaats met de auto van minister Van Heidoren. Botsing met auto van minister. Dat gebeurde op de Schottengatweg Oost. Onze fotograaf heeft er beelden van. Ja, de chauffeur die achter de minister reed, lette waarschijnlijk niet op en reed met zijn auto hard tegen de achterkant van de wagen van Van Heidoren. Er is gelukkig niemand gewond geraakt, wel veel schade en de zaak wordt verder onderzocht. Daarmee zijn we even aan het einde gekomen van het eerste deel van het nieuws. We gaan nu naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Gisteren werd wereldwijd de Internationale Dag van de Rechten van het Kind gevierd. En dat gebeurde op Curaçao bij het Kindermuseum. En daar was ook de ombudsman van Curaçao aanwezig, Kerslie Constitucion, die tevens kinderombudsman is. Hij heeft de kinderen benadrukt dat ze blij moeten zijn met de Dag van de Rechten van het Kind. Het is al de 35e keer dat het wordt gevierd. En dit keer stond het in het teken van de bewustwording van de fundamentele rechten van kinderen. Constitucion benadrukte dat alle kinderen recht hebben op goed en gezond eten, schoon drinkwater, goed onderwijs, een goed huis, bescherming tegen mishandeling en recht op vrije tijd en recreatie. Tegelijkertijd waarschuwde hij voor de gevaren van internet. Internet is heel leuk en handig, sociale media zijn hartstikke mooi, het spelen van spelletjes is heel interessant, zo zei de ombudsman. Maar het is ook een podium waarop kinderen te maken kunnen krijgen met geweld, haat en pesten. Hij gaf aan dat we daarvoor goed moeten oppassen, omdat de internetwereld een gevaarlijke kan zijn voor kinderen. Dan hebben we beelden gekregen van onze collega Anthony Heile over de installatie van de besturen van 2 Kiwanis-clubs op Curaçao. In de afgelopen week zijn de besturen van de 2 Kiwanis-clubs op Curaçao, namelijk Kiwanis Club Curaçao en Kiwanis Club Piscadera, officieel geïnstalleerd. En daarmee is het Kiwanisjaar officieel geopend. De installatie werd uitgevoerd door de heer Giomali Compagnard, die de functie van luitenant-gouverneur van divisie 26 bekleedt. De nieuwe presidenten voor de Kiwanis Club Piscadera zijn mevrouw Nathalie Daal en voor Kiwanis Club Curaçao Charlon Bailey. Het waren 2 leuke bijeenkomsten, zoals te zien op de beelden. En ook werd er gezongen voor het 60-jarig bestaan van de Kiwanis Club. Er was een feestelijke taart en aan het eind kwamen alle aanwezigen samen om rond de taart Happy Birthday te zingen. En op de beelden ziet u enkele activiteiten van deze feestelijke bijeenkomst. En dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want mensen die nog Amerika binnen willen komen voordat president Trump geïnaugureerd wordt, die zijn daar nu mee bezig. Honderden migranten zijn woensdag vertrokken vanuit de Mexicaanse stad Tapachula in het zuiden van het land met als doel de grens met de Verenigde Staten te bereiken voordat Donald Trump aantreedt als president. Die heeft namelijk massale deportaties beloofd zodra hij aan de macht komt. Het is een groep van ongeveer 1500 personen
vertrokken om uiteindelijk in Amerika te komen. Nog voordat Trump begint met zijn grote plannen, want hij wil de grootste deportatie van illegale migranten uit Amerika organiseren die het land ooit heeft gezien. Hij belooft ook de noodtoestand uit te roepen, omdat hij vindt dat er sprake is van een ongelooflijke grote stroom van illegalen en dat is een gevaar voor het land. De Mexicaanse president Claudia Sheinbaum die verklaarde gisteren echter dat haar regering een document voorbereidt waarin de bijdrage van Mexicaanse werknemers aan de Amerikaanse economie wordt benadrukt. Veel van deze werknemers verblijven illegaal in de VS, maar betekenen wel een belangrijke rol voor de economie. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het andere nieuws voor u in de gaten houden. En we zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Allerbeste, tot ziens. Dag.